Schaap. En René van der Gijp. Met een uitstekende beweging. René van der Gijp. En dat lijkt me geel. Johnny Metgod. Ja, natuurlijk. René van der Gijp. Hij was er langs. Ja, ik heb me laten vallen. En ja, die scheidsrechter stond met zijn neus bovenop. En die gaf gelijk geel. Wat natuurlijk terecht was. Toch wel. Ja, ik vond dat hij het goed zag, die scheidsrechter. Dat zijn haar laten knippen toch en zo. Dus hij zag het goed, denk ik. Nou, kijk eens de gele kaart. Is het de gele kaart, zo makkelijk is het. Maar ik heb hem helemaal niet aangeraakt. Dus je was heel kwaad. Wat zei je allemaal? Nou, ik denk niet dat dat voor herhaling vatbaar is, man. Nou, ik ben niet zo boos dat hij zo kwaad werd, maar hij spuugt erbij als hij hard gaat praten. Dus ik werd eigenlijk boos omdat ik helemaal onder zat en ik zag niks meer. Ik denk, dat schiet natuurlijk niet op. Ik zat bijna onder de spuug. Hij praatte een beetje nat. Maar misschien doet hij dat normaal ook, dat weet ik niet. Nee, ik was echt kwaad. Ja, die scheidsrechter die staat er met zijn neus bovenop. En omdat je door bleef rollen, zei hij? Nee, ik heb niet doorgerold. Ik ben gelijk opgestaan. Wat zei hij tegen je? Ik weet het niet. Ik zeg, hij sprak zo nat dat mijn ogen zaten helemaal dicht. En ik heb hem ook niet goed verstaan. Hij komt toch wel uit Alkmaar? Ja. Nee, want ik verstond hem eerlijk gezegd niet. Hij was overmatennaaier had hij het en kaartennaaier. En ik zeg, nee, gewone naaier. Hij zegt, nee, kaartennaaier. Ik zeg, nou ja, oké, dan is het goed. Kijk, als ik hem neerleg en ik trek hem aan zijn zut of ik blokkeer hem of ik schop hem, dan heb je alle reden om daar kwaad op te zijn. Maar ik heb hem helemaal niet aangeraakt. En als je dan met een paar fraaie buitelingen op de grond gaat, zodat ik een gele kaart krijg, dan voel ik me wel normaal genomen, ja. Nou ja, ik moest wel lachen omdat hij zeggen ze opwon. Ik weet niet hoeveel kaarten die hebt. Misschien is hij geschorst volgende week, dat weet ik niet. Maar hij was de tweede. Dan ga ik wel kijken. Van der Gijp die kan lachen, maar Metgod is laaiend.